Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to the lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Yo kijkers van mijn kanaal, ik ben Daruke en ik ga vandaag een nieuwe video maken. Doe alvast die blauwe duimpjes omhoog. Bij de 10 likes zou ik super blij zijn. Dus ja, let's go. We gaan vandaag een potje hardcore team deathmatch spelen. Op Breach. Ik ga vandaag 3 potjes spelen. Ja, ik ga met de 84 Dredge spelen omdat ik het wapen met de gold haal. Het is een heel lastig wapen, wel een heel sterk wapen, want het is een 6 burst wapen en zo. Dus ja, hier is mijn class. Ik heb nog geen elo, dus ik gebruik, ja. Ja, ik gebruik dit. Fuck de hellstorms. Die zijn erbij waarschijnlijk. Ah, dus de game is bijna gedaan. Oh ja, ja. Hostile HCXD in your AO. Hostile UAV spotted. Fuck, Santax. Even iedereen gemute dat hij niet tussen mijn dingen kunnen praten, mijn video. Het is unsafe. Oh, headshots. Integni camo. Nog een headshot. Oké, mensen, op naar potje nummer 2. Let's go. Oké, mensen, we zijn zojuist aangekomen in potje nummer 2. Dus het eerste wat ik wil zeggen is let's go. Ik ga vandaag. Ja, nee, let's go. Bro. Ik ben hier vandaag met 80 voor het Dredge, zoals jullie al weten. Ik ga gaan voor de 6 speed dan maar. Oh, het is spawn switch, ik had dat niet door. Pakken. Eigenlijk mijn elo, motherfuckers. Fuck dit boa. Ik ga dood. Daar is iemand, sowieso. Nu ook toch een slechte map voor deze wapen. Oké, mensen, ik ga nu even met de dingo spelen. Meer fire rate en zo. Ik weet dat je wat is. Zie je dit? Maar dat die zei, zie je nog meer. Juist. Kijk, dat bedoel ik dus met dingo. Hij ligt daar helemaal op de grond, kan ik gaan niet turnen. Fuck, ik kan die niet goed zien. Motherfucking free kill rest. Is hij dom of zo? Ben ik zojuist een beetje scheef geweest? Brr. Teammates. Riva teammate, ik vond dat ik mijn kinetic armor terug mag krijgen hoor. We staan nog positief nog maar juist. Nou allee.
Ah, allemaal van achter. Ik weet dat jij daar zit. Oh my god, teammate. Ai, mensen, reageer als die teammate dom was. Hoe is dat geen headshot? Gewoon backhand. Wat een naam. Ik bedoel gewoon boefman. Oh. Fuck, ik sta hier gewoon niet meer positief gaan. Hè, weet je? Hoe heb ik hem niet? Ha! Zag hem. Oh, trippen op hun eigen teammates. What the fuck? Ik ben op die ene met zijn rood pakje, die Purifier aan het schieten, man. En die richt naar die andere. Let's go. Precies maar naar de hond. Ja, ik kan echt goed lezen. Klein tag, zout. Moet je denken. UAV inbound. Care package inbound. Ik hou van UAV's op paspoort. Fuck you. Objective failed. Oké mensen, dit was potje nummer 2. Op naar potje 3. Oké mensen, we zijn hier aangekomen in potje nummer 3. Ik speel nu met de BRM. Het eerste potje met de 84 Dredge. Wat natuurlijk niet zo lang was, maar dat boeit niet. Het tweede potje met de Dingo, wat wel een redelijk lang potje was. En het derde potje gaan we met de BRM. Even enemy. Spawn switch. Be advised, hostile UAV incoming. Teammate, kunt je niet rechten? Is ook gewoon AFK en dan killt hij mij nog. Hebben jullie dit gezien? Prachtige double kill steal, waaronder ik nu geen één killetje had. Oh. Huppakee, daar hebben we ook al ILO. Glitch. Fuck die ACXD, ja, echt waar, ik zweer. Voilà, ik heb alle teammates hier gered. Meer rennen slecht. Kiekeboe! Motherfucker. Ga positief, ga voor altijd positief. Hoe wist hij in freaking godsnaam dat ik daar was? Ja, maybe UAV of zo. Teammates. Lekker, heb ik het voor niks aan allemaal.
Hoe heb ik hem niet gehit? Oh! Verschot me even de tering. En welke wapen? Nee, geen zin. Hoe de fuck heeft een raid? Ja, we zijn allemaal gefucked. Dit zijn we zeker verloren. Ik heb de tram afgelopen of zo. Dank u wel, teammate. Headshot, maar alleen niet bij het teammate. Being served, Black Ops. Pick up your game. Oké, ja, dit potje zijn we sowieso verloren. Ik had de hazy exit. Be advised, hostile care package overhead. Mission failed. Oké, we zijn dus 3 potjes verloren, denk ik. Ik heb met light machine guns gestaan, alles positief gestaan. Doe alvast die blauwe duimpjes omhoog. Subscribe op mijn kanaal. Subscribe op Game Story ET. En bye.